Het voltooid deelwoord. Het voltooid deelwoord gebruik je het meest in de voltooid tegenwoordige tijd. Deze tijd maak je door een vorm van hebben of zijn te gebruiken in combinatie met een voltooid deelwoord. Met deze tijd zeg je wat er vanmorgen gebeurd is of gisteren of een paar jaar geleden. Ik heb gisteren de hele dag gewerkt. Hij is vorig jaar naar Italië gefietst. De persoonsvorm is een vorm van hebben of zijn en het voltooid deelwoord staat aan het eind van de zin. Een regelmatig voltooid deelwoord eindigt altijd op een D of een T. Om het voltooid deelwoord van een regelmatig werkwoord te maken, moet je het volgende doen. Ge plus dan plus D of T. Je begint het voltooid deelwoord van regelmatige werkwoorden bijna altijd met het voorvoegsel ge. Daar zet je de stam achter en achter de stam schrijf je een D of een T. De infinitief is werken, de stam is werk, het voltooid deelwoord is ge plus de stam werk plus de T gewerkt. Spelen, stam is speel, het voltooid deelwoord is ge plus de stam speel plus een D. Maken, de stam is maak. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam en daar komt een T achter. Gemaakt. Rennen. De stam is ren en het voltooid deelwoord begint weer met ge. Daar komt de stam van rennen achter, ren en dan de D. Gerend. De keuze tussen D of T op het eind maak je zo. Je kijkt naar de laatste letter van de stam. Is dit een medeklinker die je ook vindt in het woord het ex-kofschip? Dus T, X, K, F, S, C, H, P. Dan schrijf je een T achter de stam, behalve als de stam eindigt op een T. Want er staan nooit twee dezelfde letters aan het eind van het woord. Zetten, dat is de infinitief. De stam is zet en het voltooid deelwoord is ge plus de stam. En hier komt geen extra T achter, want de stam die eindigt al op een T. En anders zouden er twee dezelfde letters achter elkaar komen. Dus het voltooid deelwoord is gezet. Faxen. De stam is fax. Het voltooid deelwoord begint weer met ge plus de stam fax. En daar komt de T achter, want de X die staat in het ex-kofschip. Maken. De stam is maak. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam. Maak, en daar komt een T achter, want de K die staat in het ex-kofschip. En dan krijg je gemaakt. Blaffen, de stam is blaf. Het voltooid deelwoord begint met ge plus de stam, blaf. En daar komt een T achter, want de F die staat in het ex-kofschip. En dan krijg je geblaft. Vissen. De stam is vis. Het voltooid deelwoord begint weer met ge. Daarachter komt de stam vis. En daarachter zet je de T. Want de S die staat in het ex-kofschip. En dan krijg je gevist. Lunchen. Ik lunch. Dat is de stam. En het voltooid deelwoord begint met ge. Gevolgd door de stam lunch. En daar zet je een T achter, want de CH
Die staat in het ex-kofschip. Stoppen. Stop is de stam. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam, stop. En daar komt de t achter, want ook de p die staat in het ex-kofschip. De ch wordt hierbij gezien als één letter. Eindigt de stam op een andere letter, dan schrijf je een d achter de stam. Behalve als de stam eindigt op een d. Want er staan nooit twee dezelfde letters aan het eind van een woord. De infinitief is schrobben. Daarvan is de stam schrob. En het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam schrob. En daarachter komt een d, want de b die staat niet in het ex-kofschip. Redden. De stam is red. Het voltooid deelwoord begint met ge plus de stam. En daar komt niks achter, want de d die staat niet in het ex-kofschip. Dus er zou een d achter moeten, maar dan krijg je twee keer dezelfde letter aan het eind van een woord en dat mag niet. Dus je krijgt gered met één d. Sleeën. Ik slee, dat is de stam. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam, slee. En daar komt weer een d achter, want de e is geen medeklinker, dus die telt niet mee in het ex-kofschip. En dan krijg je gesleed. Leggen. Ik leg, dat is de stam. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam, leg. En daar komt een d achter, want de g staat niet in het ex-kofschip. Gooien. Gooi is de stam. Het voltooid deelwoord begint weer met ge. Daarachter komt de stam, gooi. En daarachter komt de d, want de klinkers tellen niet mee in het ex-kofschip. En dan krijg je dus gegooid. Skiën. Ik ski, dat is de stam. Het voltooid deelwoord begint weer met ge. Daarachter komt de stam. En daarachter komt de d. En om de klank open te houden, moet je de e achter de i schrijven. Geskiet. Spelen. Ik speel. Dat is de stam. Het voltooid deelwoord begint weer met ge. Daarachter komt de stam van spelen, speel, en daarachter komt een d, want de l staat niet in het ex-kofschip. Om bij geskiet open klank te bewaren, moet je een e na de i schrijven, want anders zou je krijgen geskit, want een enkele i in een gesloten lettergreep wordt een e. De infinitief is stomen. De stam is stoom. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam, stoom. En daar komt een d achter, want de m staat niet in het ex-kofschip. Rennen. Stam is ren. Het voltooid deelwoord begint met ge, gevolgd door de stam, ren. En daar komt een d achter, want ook de n staat niet in het ex-kofschip. Kanoën. De stam is kano. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam kano. En daar komt een d achter. En om de open klank te bewaren, moet je de o verdubbelen. Smeren. De stam is smeer. Het voltooid deelwoord begint met ge, gevolgd door de stam smeer. En daar komt een d achter, want ook de r staat niet in het ex-kofschip. Leven. De stam is leef. Het voltooid deelwoord begint weer met ge, gevolgd door de stam. En daar komt een d achter. En dan krijg je geleefd. En die d
Die krijg je omdat de F vals is. In het hele werkwoord was de F een V. Bouwen. Ik bouw, dat is de stam. Ge is het begin van het voltooid-deelwoord, gevolgd door bouw, de stam. En dan een D, want op de W staat niet in het ex-kofschip. Bonzen. Ik bons. Die Z die is in een S veranderd, want aan het eind van een woord mag geen Z komen. Dan krijg je ge in het voltooid-deelwoord, gevolgd door bons. En daar komt een D achter. En het is een D omdat de S vals is, want in het hele werkwoord stond er een Z. Om bij gekano de open klank te bewaren, moet je de O verdubbelen. Waarom je toch een D schrijft achter leef en bons, leer je uitgebreid in de volgende les. Dit was het tweede deel over de vraag, schrijf ik D, DT of alleen een T? Kijk snel verder naar het laatste deel over dit onderwerp. Deel 3. Succes!